Welkom bij de dwarsfilm Oer de Pijn. Het is 1966. We beginnen op Nijtap. Het huis rechts stiet krekt door het spoor van Drachtenaarsjongen. En in het laan de monumentale boerenpeert Vrijburg. Aan de andere kant van de wei hier familie Bron lang een veeriederij. Eerst even kwart over het hoe en wat van deze film. In de jaren 1950 en 60 had Johan Adals uit Enschede zo'n 1500 dwarsfilms gemaakt. Al die films hebben hetzelfde patroon. Eerst een reis door het dorp heen. Bewoners waren vereeuwigen wielst je omhoog en heer heen haar dijstige dingen dienen. Hoe ze daar geen volk moeten doorwier, daar gier de camera aan voorbij. Aan de squallen waard romomdenken jong en ter besluit weer daar stevast een liedse optocht van plaatselijke verenigings. Lokkig had dwarsbelang aan Adels de opdracht doen om echt van de pijn zijn dwarsfilm te meidsen. Nou gauw de pijn in. Kom maar mij. De pleats der het zaken ziet Rijnsma borken. Het trog hem nijlitten Rijnsma fonds komt nog het hele dorp ten goede. Dit is Jetske Mulder. En Martin Pool? Die kniepegen dus daar. Tjitske Blauw de Jong. En in een dubbelhuis wennen de familie Cuperus. Seert, Beppe. En dit is Jentje Cuperus. In het gebouw Rjoks begon Anne Elses Reensema in 1894 een bakkerij. De bewoners van nou binnen Leentje de Boer, dochter van een laatste bakker. En haar man Wietse Bosma. Jantje van de Vlucht, kastlijnske van Café Nijtap. Al in 1952 schreeuwde kranten over dit drokke, gevaarlijke kruispunt. Hier wijnen Baken en Jeltje van de Burg. Er staat nu een wiethuis met een rieten tek. Gewoon op het dik fietsen. Het fietspaard is online in 1968. Dit binnen lammen, geen lamkes meer. Deze film is grif in een lettermaitiet maken. De melkrieder vervierde 2 keer de melkbussen ont in de jaren 70 de melkbus een melktank waard. De kalkoen bij Tjerk van de Burg in de vensterbank sjocht binnen op een kalender. Jeltje Bakers van de Burg hel het Tjerk op. Heerkes, waar blijft Tjerk toch? De Veldmanspleats, die is in 1996 afgebrand. Om 1966 bewennen troch Sietse Geertsma en hier in beeld Hiltje Geertsma Mulder. Getje de Jong, die speelde in 1963 mee in Haastras film Alleman. Janke Blauw-Wilkes bespeelde jarenlang het orgel van de hervormde Sjerke. Ja, is je verridderen. Een film kent van elk een kunstenaarmeidje. Sjoch deze Reinder Herma maar eens. Op besite bij Pakenbeppe de Vries. Binnen hier Paul, Meino, Evie mij haar poppen en Johan en Geert Rijstra. Dit binnen Beppe Evertje de Vries en Teunie. Heit Jan Rijstra kiep het even om de hoeken. Pakenpape de Vries. En dit is Johannes de Vries. Nog eens een keer Teunie, nou mijn hoentje op je arm. Het wordt bloederwol. Eerst op de film, denkt Jeltje Hoekstra. Dit is Jeltje Blauw, dochter van Tije G. Teekje Lindeboom van der Kooi.
En we houden erop dat dit vrouw Wietse van Smeden is, in de door van de eerdere FIFO-winkel. De NTM-bus riet toen vaker terug de pijn als nou de Q-bus. En hier de wenningen van de families Adema, Tuinstra en Hogendiek. Roel Adema hier, Wonne Algra. Vrouw Adema, die had het net zo steen op filmmakers. Piet Adema groeit op tot provincie- en gemeentebestuurder. Wis Anneke van der Vlucht. En de vrouw van meteropnemer Foppe Tuinstra. Dit binnen de jongens Wiebe van der Vlucht en Henk Hogendiek. Henk neemt letter de fietsenzaak van zijn heid Kees oer en Wiebe kregen mij zijn mem het bestuur oer café Nijtap. Het huis en praktijk van de veedokter Skolma van der Perk. Dit zou molkrieder Klaas Jansma wezen kennen. En op de heerwijn Hendrik van der Woude, van de Rietwei. Wielst post Jan Pool achterlangs reest. De blauwpleet. Met Janne Blauw in Dremelaan. En een opteinde mem, G. Bakker, vrouw van Tije Blauw. Voor vrouw Anne Lindeboom, de jong die speelt dat het staarzeit. Dit is ook een Klaas Jansma. Hij waard wel de skipperdokter neemt. De monumentale pleert op een commissie wij Saan, daar het Foppe Hof en letterzoon Roelof boer wienen. De vrouw van Jimmer van der Veen. En zoon Appie van der Veen. Achter Hieke Boomstra schoolde dochter Trinke. Wils liet ze dochter Freke het vredig oer haar hinnenkomen lid. Voor hen stier de hervormde kerk op het kerkhof van Nijtap. Er moest een nieuwe kerk komen dichter bij het dorp. En toen is in 1909 disgebouwd, na een ontwerp van architect Te Riele. Binnen in het Rijksmonument zorgen we historisch meubilair. Likos hier de preekstoel, de banken, de kroonluchter en een fraai glas in leertraam. Hier een flits, Jitske Hogendiek. En hier Siep Riemersma Brouwer. Tja, 20 kilometer. De commissie wij wie een haardwei, want in 1978 de Woordwei kleer wie. De pleats van Marten van der Meulen werd nou zo'n mensenborkert. Sjoerdje de Wit. En Trinsje van der Meulen. Antje de Wit, mem van Sjoerdje. En daarachter Trinsje van der Meulen. Jaap van der Woude, hij wen op het Tuskenwegen. Sietske Dalstra, Sjoukje de Vries hier en haar zuster Wieke. En Harrenheid, de cafetariahouder Anne de Vries op commissiewij 53. Elke de Wit. We stekken de Weijuwe, nee Helmers. Hier mij zijn zoon. En vrouw Helmers, je had een protte orgellesjoen. Elke de Vries wennen eerst in Nijengeer en later in de pijn onder de commissiewij. En hier kreeg ze de vrouw van Lutse Faber alles even mooi op. Willy Hoijinga Harmsma wil weten wat er bad. Wilt vrouw Rinks het heger opzieket. Pieter Haukema, eerst bakker, nou klim op winkel.
en een verzintwurger. Vrouw Haukema en Jansje Tabak. Die is wasvoeteling oerstutsen van de Berentabaksplaats. Luut Jacobi. Zijn beppe Gooits Jacobi kan hem amper bijhouden. Anneke Lieklema en mem Minke Lieklema de Boer. Links vooraan Jan Meetsma. Ze is rings wie het ziensmaker op het fabriek en leren de squalband blokfluitje. Evert Jansje van der Duim, nou die had er nog toon. Alles kwam in de prong die dijs. Ek de tuin van Lutse Veenstra. Vrouw Reitsma, Henny en Jan Reitsma, Hielke Vriesema, Reinder Jacobi al heel uit Niegen, Mool Keertman Berend Pappema, Anne Woudwijk, Jikke Vriesema zet haar broerke Hielke efter op de fiets. Jaapek van der Woude, overal aanwezig en nou zijn harjend. Goitske Dauma Terpstra, Beuker Juffrouw Jeltje Keuning, Kjelle Keertman Hendrik Bertes Dauma, Boer Reinder Riemesma en Geke Mulder had een boodschapje in West. Fietsmaker Willem Wellinga, slachter Lau Biesma, Simem Lolke Tietje en een klant. Jelle van Germ en Aaf de Vries. Johannes Noorderhaven, die wie moolkeertman, maar gang er ook op uit spelend op zijn accordeon. Hij wenne daar te gerren met zijn zuster. Boele Henke van der Kooi. En Geertje de Jong voor het machinistenhuis, jeder het eerste boerlienbankkantoor. Het Pijnderkanaal, levenseer van het dorp, is groeven in het tijdrek 1880-1890. De commissie wij waard in 1988 versmellen en in 1999 op een nij inrichten. De dwarpsherberg heet De Hoop en letter Vislust. Dit is Jan Hilkema. Aukje de Vries met fiets. En Trientje Poppema. Vrouw Kapper van Oene de Jong. En daar komt Sietske Tikster aan. Daar is je nieuwe wennen vrouw Dieke Olgera. Uitje, wie stekken werden wij hoor? En komen daar te lonen bij Iebeltje Elverdink. En haar dochter Tekla. Werden die koer naar de verver Arjen Biesma. Een tuinman, of is het een man in de tuin? Wijnmaker Jan Reitsma. En de vroegere vijand Gerrit Elverdink. Nog een andere Gerrit Elverdink. Teertske Reitsma Liekelma is benijd wat er gaande is achter het huis. Haar zoon Laurens mij de hoen bijken. Vrouw Sophie Biesma, de vrouw van Arjen Biesma. En dit is Wietse Klaver. Roel de Vries is de kapper van de pijn. En grutboer Wietse Brandsma bouwde deze wente zijn oerzien pleats. Gerry Mulder. En hier Jannie Riemesma de Jong, vrouw van Anne Riemesma. In 1903 is Jelwij de Pijn en Neergeer een protestants-christelijke legere squalle bouwd. We kennen net alle namen nemen, dus samen wat namen troggel waarhinnen.
Nicky Veldman, Jan Tiekstra, Jochem van der Kooi, Foppe de Haan, Reinder Jacobi, Hinke Hedema, Goitske Jacobi, Sietske Jansma, Jelly Sietsma, Harry Kuper, Goitse van der Leij, Rinus Bosma. Op het plein is het een griebes. Het slag het net alle namen te nemen. In alle gevallen binnen der wol haardmaster Mulder. Links juf Sietske van der Bij, rechts juffer Tienkamp. En master Koopmans. Nou de hele groep dogs op het plein is, kan er mooi een gymnastiekles van maken worden. Want dat wordt er oors nog wel eens bij inzetten. Master Mulder toont zijn acrobatische kunsten. De peuk hoeft net eerst de moelen uit. Master Koopmans blikt net minder lenig. En sa ons zijn gezicht te zien is er zat tevreden over. Hier nog wat jongens op het Squaalplein. En we nemen alleen nog even Jan van der Wal. Omdat hij een hele lange tongen had. De bende komen op Isoa en op de achtergrond kennen we de zutelauto van Grienteman Jelmer van der Heij nog goed zien. Nou gauw de squalling, de lessen kan we beginnen. Het streekje bij de Gereformeerde Tjerke. In dit buurtje zie je ook nog de bakkerij van Wietse van der Meulen, slachterij Dirk Veenstra en een manufacturenzaak van Jelle Spoerstra. En bij de winkel in elektrische waren van Melle Bottema hemelt vrouw Antje de Wit de etalageruten. De Gereformeerde Tjerke en de pasterijen. Bij dominee Hempel en vrouw Hempel. Het eerste kerkengebouw is van 1891. In 1912 kwam daar een groter gebouw voor in het plak. Het Joerdijkse kerkelijk centrum is van 1928. In het gebouw je de nachtmeelstafel. De camera reizigt richting Neergeer en keert om bij het huis De Zwaai. Ilke de Vries hebben we al jaren zien, hier op zijn brommer. De Tjerkelone. Riemke de Haan en haar broer. Tiete de Haan Elverdink. En aan de morgen Algemene Levensverzekeringsbank Rotterdam. Det Kramer van der Meer, mijn zoon Leo.
Trinke van der Kooi. Aaltje van der Kooi had zo'n zaken op een jerm. Huizen Reinder de Vries. En wat Bentjes de Vries. En Ali de Vries. Zatensjen had ze weer een voetballer onder het skeltje. Tiete de Haan Mulder bespielen 40 jaar het orgel van de Griffemeerde Sjerke en is daarvoor ridderen. Rimke de Haan, maar die in werkel troffen. Terug naar de Kanaalone. Op de hoeken bij de Haardbregen wen het Anne Dauma. Haar man Henk komt net in beeld. Dat is wel zo met deze werkende man. Hij is vaak geen pijnder. Kreklik als de man die nou mooi hastig de dikkoe stekt. Beppe Griepstra, oftewel vrouw Wagenaar. Haar dochter Tjitske Griepstra Wagenaar. En Eelse Dupont op een fiets. Beppe Leistra. Jan en Willem Boonstra, Gerrit van der Woude en Leen Kramer werken bij ondernemer De Waard. Smit Johannes de Vries. Die maken er maar een grapje van. Postbestelder Jan Pool. Johannes de Vries en Jan Boonstra, die zie ik het hegerop. Op een hoeken met wij wennen vrouw Sietske Dalstra en haar man Sjouke. Den jonken wen Anne van der Heide. En haar man Anne van der Heide. De schwaanouders van deze Eelse Dupont. Hendrik van der Kooi. Die had een ongemakje gehad. Bakker Bouke Haukema. De vrouwje Witske. En Drieske. En broer bakker Sietse Haukema. Jape Klompmakker van der Heide. En dit is Gjalt Nijboer uit de Rottevallen. We binnen nou opscoot naar de Legauke, waar het Barend Elverdink us mij zijn hondje opwachtet. De klinkerbestrating van de Hegewei is verruilen voor asfalt. 10 uur de ijsbaan waar je battelen en hier Popje Elverdink. Dan de middelboorning. Allereerst moetje we Anne de Vries. Matje de Jong. Vrouw Hedema. Haar beppes is er Johannes Hedema. Sietse Nicolai. Sietse de Wit, mijn dochter Anneke. Vrouw de Vries gaat hastig te veelde om man wiebe. Want ja, waard op een film komen wel, die maakt net te lang om pankoekje. Kom nou je. Goeie. Rintje de Vries docht scheppend werk. Griet van der Sluis Tippesma. Deze beide jonkies hebben net de plak brengen kent. Vrouw Vegeling. Inse Iebeltje van der Heide. Iepenbier de Beukerskwallen de kindertuin. Jantje Wierenga die docht vrij wat stof opwaaien. Dochter Ali.
In 1958 verhuisde de kindertuin van Jonken het Tjerke onder commissiewij naar de Middelboorden. Zo'n 1990 is dit het dorpshuis De Wringen. Juffer Jeltje Keuning, die roepen wat nam dwars trol kwar hinnen. Jelle de Boer in de Zandbak, Willy Bosma, Binne Poppema, Teke Mijnsema, Dislolke Biesma en Sjouke Bosma. Janke Ali Blauw, Olleke Bethlehem, wie binnen ontglizien binnen Poppema, Teke Mijnsema, Engele Meetsma, Harry Ophuus en nog volle meer. Hoi alle gerren. Hendrik van der Woude, zoon van Jaap. We komen op de Tuskenwegen. De protestants-christelijke Beukerskwalle, de eerste trieme, is bouwd in 1960. Nijt de kleuters verhoezen binnen naar het maaitijdslibben, binnen op dit plak Wenten bouwd. De namen die neemt worden zullen net altijd een opvolger wezen. Anneke Lieklema, Thija Jager, Dirk Hellinga, Jekke Geertsma, Oebele Kooistra. In de Zandbak biegeliks Geke Jacobi. En bij de Bolderbak is Haaien Sietsma. Reens had een mooie sjaal om. En Grietje Mulder had een mooie strik. Rjochts Luut Jacobi. Ja, een beetje bleu. Anneke Paulusma, dochter Capuchonoa. Juf Mertsman. Ja, binnen ze kleer van SC Jernveen. Een drietal, Benny en Boe Bauma en Rjochts Rinus Hulzinga. Dirk Hellinga, Riekje Hof en Petra Hellinga. Vrouw Iebeltje van Os op de hoeken van Tuskenwegen Middelborn. Anne Jager had zat een vol talent. Ja, en Sepke Hiemstra die kouwt hier ergens op. Dan Jacob Visser, Rinus Hulzinga, Juf Mersman, Harry Kuper en Sake Jansma. Roelfke Mulder met haar mem. En daarachter Aldert Mulder. De Tuskenwegen nog een keer. Nou, ontjen. Dukke Agema, Jan Veenstra uit Oudegeer, Anneke Busman Hoekstra en de zusjes Tineke en Rechtje. Dit is vrouwtje, trouwt mij Sikke de Vries. Zin en willen kennen prototillen. Vrouw van Sol. Deze iepenbierenlegere squalle de Bennebrege vervong in 1965 het oude gebouw onder commissiewij.
Een tal studenten. Johanna Sietsma, Johan van der Vlucht, Haaien Gaastra, Trinke van der Heide. Een aantal zal er grif tussen glippen, maar dus Akke Jansma, Wippie van der Heide, Trintje Wallinger dan nog eens, Masterhof. Van der Vlucht, hier hebben we Fouke van Bruggen en Jelle Jansma, Auke Skolma, Nimmen Oozas, Fouke van Bruggen. Hoi allegere. We zullen nu direct even insquallen. Imger Blauw, Sjoerdje de Wit, Sjoukje de Vries, Der Vlucht, Trintje van der Meulen, Bram Skolma, Sitske Dalstra, Wopke de Jong, Juffer Griet Skevel, Sjouke de Vries en Bonnie Kuppes, Wegele Bosma, Bert Blauw, Geertje van der Kooi, Oelke Dauma, Mieke Storm, Carla Stallen, Jeltje Blauw, Sibylle Dauma, Hiltje Terpstra, Minne Sietsma, Juffer Skevel, Sietske Dalstra, het hele mooie vlechtjes in het hier. Je viewen onder oren Aukje de Vries, Geertje van der Kooi, Janne Skielstra, Sjoerdje Teppesma. Hoi allegeer. Trintje Wallinga. Henny Lindeboom. Wopke de Jong. De vrouw van der Woude. En nou net dichterbij komen, want oors dan Vetje Wallinga. Ietsje Wallinga. En Berend-Storm die poest even uit. Bakker Gauke Dauma bij de Sutelkoer. Ja, hier uit van Hoezer van Mars, Niek de Jong op de achtergrond. Fokje trouwt met Jelle de Boer. Geke Mulder en bakker Gauke brengt lietse koekjes achterom. Beppe van der Heij. Tine Pool, die schrikt. Hier is ze nog. Agnita Boy Tuinstra. Vrouw Jeltje Dijkstra Lieklema, met Beppe Sisser Jinke Sietsma. Wiepie van der Heide Traper, Henny Griepstra achterop. Lubbe Dalstra. Sipke Kinges de Vries Spulterum. En Boe Riemersma komt daar de door uit. En Peke Kruming die komt van het dak al. Els hier doet zijn eigen antenne. Vrouw de Vries, mem van Sipke en Arne de Vries. Hier hebben we gymnastiekleraar Dick Kok. Ik lienig mij de vervekwasten. Letteke Kok Blauw. Die verfje de nieuwe bungalow van deze Tijenblauw, rijstenboer en wethouder. En zijn vrouw Hilde Groenewold. Onder de oerkaping hier binnen Poppema.
Geertie Dauma, Derde zeil uit van Hoester van Mars, of is Noornien? Onder de Jelwij verriest Nijbouw. Gerrit Leestra had hem daar correct daarbij gezet. Maar waar je dan in? In het beeld het fjouwerkant, dat in 1973 het Maitidsleven gebouwd werden zou. En in 1986 kwam daar het Beukersquarre de eerste treinen bij. De ponies van Van der Woude holden het lege bouwterrein netjes. Een bouwvakker. En nog een bouwvakker. Uit Oudegeer komt de mem van Kees Welling, squammem van Trinkepool. Op de steigers. Vrouw Welling weer, Elle Reensma. Jonge Alle Welling had oorplak van. En Elle Piet. Eeltse Boy, die in verzekeringen en hier een bank aan huis. Ties Mulder. Age Stiksma, skwalmaster aan de Bennenbregen, mij op de jerm, Hindrik of Richtje. Zijn vrouw Tietje Hiemstra. Roefke Mulder Hoekstra. Jan van der Wal. En Hendrik Mulder. Push. Het eerste Pijnderzulverfabriekje is van 1893. Hier zit Tikstra, dochter van boterbouwer en timmerman Auke Tikstra. In 1912 is de zilverfabriek gebouwd en in 1986 moest hij sluiten. In 2008 is er sloopt. Dit is de Gertroerije uit 1941. De monumentale plaats van Harm Kilstra. Geer Harm en zoon Geert. Nog eens de commissie bij. Lubbert Mut. Voor ons zit Jaapik Pappema en efter hem Rintje de Vries. Vrouw Tjitske de Vries. Leven de man die het bier uitvond! Hip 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 hip! Hoera! Zoveel 1000 jaar terug, ons land was enkel zee. Efter de tafel stiert Jan, zoon van kastelein Gerk Hilkema. Wat een geluk voor ons kwamen zij toen niet naar hier. Maar een badje vier. Een ploegje vreten middienkaters met tal pijnders. Jan Dauma, Dirk Mulder siert daar, Anne de Vries en ik bouwvakkers van Boetenuut die het tarieren op het weekend. Leven de man die het bier uitvond van je hipper de piep, hoera. Leven de man die het bier... Ja, jong, dat weten we nu. En in Biervliet woonde een man, Jan Willem Beukelszoon. Dat die haar in kaak... Nog eens Jan Dauma, Kjelle Keertman, muzikant en krantenjongen. Gerke van der Heijden. Volker Riemersma. Sape Japke, vrouw van winkelman Sape Wouda. En hier is Vrichter Peke Krumingek weer eens. Siep Riemersma, het Reinder op een jerm. Vrouw Anne van der Heijden van der Ploeg.
Houkje Brouwer, Germ van der Heijden, Mindert van der Heijden, Elle Dauma, die wennen letter met Enna Kim in Donkerbroek. Klaas Bosma op het korfbalveld. Hier korfbalje onder oren, Alje Veenstra, Fokker Terpstra, Boukje Dauma, Zakenboy en Wieke de Vries. Dit ploegje korfbaljeugd dat we traint. Terug Marian Blauw. Jedutun blaast erop los. Bij de dirigent ervoor. Bij Sjouke Dauma. Etsy Sietsma. Hinke Dijkstra. Iteke Dauma Lutine Terluun. Anneke Dauma. Riemke Elverdink. Geertje Elverdink. En Jan van der Meer op drums. Gern Kuper. Jongsma. Jolt van der Leij. Weppege Kruming. En hier hebben we nog een, de Hoon. In de stringen holden terug Hieke Blauw. De optocht die het volgt is speciaal voor de film op touw zetten. Er binnen te volle mensen tegelijk om de namen bij te nemen. Het werk kennen laten wij nou even voor een grutpad om hemzelf oer. En bij de fleurige klanken van Jedutun rennen daar de gymnastiekers van Tonio. Hier in Jedutun zien we Jolt van der Leij, Lutine Terluun, Bakker Teunis van der Zee, Etsy Sietsma, Dauma. Hier komen de gymnastiekers van Tonio aan. Ik zie zus van der Leij. En hier komen de jongens van de gymnastiekvereniging aan. Ik zie een van de schoolmanjongens. En hier nog wat famkes van de gymnastiekvereniging. Bij Tekla, Elverdink, Brechtje van der Veer. En hier hebben we de korfbalvereniging van de Pijn. Mij helemaal achterom Sjouke van der Heijden, Dirk van der Wal en Wiebe Blauw. En Jirre Ipi Dauma bij de Hoen. En hier komt het Mali en Fralje Sjonkoor. Met vrouw Skipstra, vrouw Riemersma, vrouw Dauma. Hier Hendrik de Bak. Ik zie Klaas Dijkstra, hier zie ik Frans Visser. Stuurvrouw Griet Jansma en Marijke van der Wal. Sjoerd Mulder en Germ van der Heijden. Ze doch het jocht uit. Het eind van elke reis is een paard waarom. Onder de tasje en het eeg van deze mannen binnen wij binnen 3 kwartier tijd in een kunde komen met het dwarp en zijn pijnders. Anno 1966. De pijn is van alle tijden.